dit filmpje gaan we een vlecht maken met lussen. We beginnen met 3 plukken. Links gaat over rechts, rechts gaat over links. Links gaat over rechts, rechts laat ik een klein plukje los en de rest gaat er overheen. Links gaat over rechts, rechts laat ik een klein plukje los. En de rest gaat er overheen. Linkerkant doe ik niks. Rechterkant laat ik een klein plukje los. En de rest gaat er overheen. Samen met het eerste plukje wat ik los heb gelaten. Je gaat onder de 2 andere lossen door. En ook eroverheen. Links doe ik niks. Rechts laat ik een plukje los. Pak het eerste plukje er weer bij. En die gaat er overheen. Links doe ik niks, die gaat er alleen overheen. Rechts, klein plukje los. Eerste plukje erbij en samen eroverheen. Links doe ik niks. Rechts, klein plukje los. Eerste plukje er weer bij en er samen overheen. Links eroverheen. Rechts weer een plukje los. Eerste plukje erbij. En er samen weer overheen. Links eroverheen. Rechts weer een plukje los. Eerste plukje er weer bij. En dan samen eroverheen. Als je dat een paar keer hebt gedaan, kan je de plukjes alvast een beetje loshalen. Zorg er ook voor dat je dit losjes vlecht, anders krijg je de plukjes niet meer terug. Dit herhaal je tot het einde van het haar. Ik heb de rest van het haar even in een staart gedaan, zodat ik daar geen last van heb. Aan het einde laat je geen plukjes meer los, maar pak je alleen de plukjes er nog bij. Ook hier weer de plukjes loshalen. Een beetje mooi verdelen. Je zal dit een paar keer moeten doen, omdat je sommige plukjes automatisch weer strak gaat trekken. Aan het einde haal ik de staart los en zet de vlecht vast, net als de opschuifvlecht. Veel plezier ermee!